En ik neem aan, dames en heren, tot ik op een geen koele nummer, tot ik de rest van de middag rustig blijf zitten en Davy probeert nog een keer op te zetten. Ik wil zeggen, al jarenlang zit ik trouwens al wie in de koning op mijn troon. En geloof. Ja, en ze ligt wel af, zo de meters. Geloof me. Wat zich even met ogen aanspeelt, dat bevestigt alleen maar dat idee. Wat ik heen aan hoofdnarren al weer voorbij zie trekken, dat is onbeschrijfelijk. Maar er is even als erg goed verschil. Die hoofdnarren heen, die kunnen mij niet aan de lach brengen. Wat een zootje ermoei is door die officieren ieder jaar weer ingeschrapen. En wat de volgende zaak betreft, hebben we al helemaal geen fiducie. Maar alle, misschien het geer in de zaal, wel te met lachen. Ik kan in ieder geval geen thee of koffie maken van de aanklacht. Matchfixing. Officieren, laat ik het duren. Ho, ho, ho! Verrek, de keersman is hoor, hè? De Sinterklaas is juist in nog een keer. Ho, ho, ho! Meneer daarachter, ik zit er weer voor de boot. Voor de boot, voor de boot. De groente, voor de boot, voor de boot, voor de boot. Die zit al in groente. Dan, druk, druk, druk. Wilt jullie alsjeblieft, allemaal, op de wil ik in het toom houden. Geveer, je hebt helemaal gelijk. Stond ik toch nog, hè? Geer moet ons vertellen wat hij aan de hand is en wat de aanklacht is. En daar huurt ik zat een dove Louis. De goedemorgen ik in het Geuzelstadion voor de wedstrijd tegen de jeugd van Ajax een prachtig bestreeks volkslied moeten zingen. Normaal gesproken doet Beppie of Angelina dat, maar nu waren ze aan de beurt. Die van Ajax, die schrokken zo dat ze niet bleven staan en de rug opgingen. De jongens uit Amsterdam waren de naam van Slaag en ook die van ons. Gevolg, beïnvloeding van de wedstrijd en volgens artikel 261 van het 6e woordenboek een duidelijk geval van matchfixing. Matchfixing. Complimenten, meneer de griffier. Laat die tweede aan de overkant maar lullen. Hier heb juist gezegd wie het precies was. Er werd gezegd dat Brian Smith Ajax het kampioenschap heeft gekost. Maar de basis, die wordt gelachen. Hij in zijn eigen geuzel. Zeker begint nu toch wel erg goed een nek te kletsen. De strijd gaat ze nog beweren dat deze twee charmante dames oorlog geshirt zien tot Oranje het Europees kampioenschap niet heeft gehaald. Ik moet zeggen, ik vind het zelf ook een beetje te die gedachte. We hebben juist tegen Guido gezegd dat we zich rustig moet houden. Zou het geen dan ook een mond willen houden als het hof aan de woord is? Dank. Ik kan me voorstellen, officieren, tot als de weken hofzangers op de middenstip stond te playbacken, tot de chevraaien die gaan over de rug lopen. En tot ze van emotie gaan de stap niet kind verzetten. Maar toch niet met die twee lieverings gestaan. Apropos, meneer de rechter, middenstip. U wist hier dat die dames, wie ze voor de eerste keer het volkslied in de geuzel moesten zingen, nog niet wisten wat de middenstip was. Kijk, het maakt die twee niks uit wat ze moeten doen. En ze het maar te opnemen. En ze zat zeker in het En zet te eten! Dat is niks die nog tegengebleven Peert. Die beschust wie onze bondscoach doen alsof we nergens verstand van hebben. Tot ze niet wisten wat de middenstip was, toen duidelijk aan dat ze geen klote verstand van voetbal. Ja, dat doe ik.
voetbal hebben. De wedstrijd dus op niet kunnen beïnvloeden en er dus ook geen sprake kan zien van matchfucking. Natuurlijk matchfixing. Ik zal het tegendeel bewijzen. Verop als getuige professor Dr. Van Kneugten, afgestudeerd in de wetenschap van de beïnvloeding van muziek op de menselijke spiegel. Meneer Van Geneugde, welkom in mijn tribunaal. Ik ga wel ervan uit tot Geert de Hoer zal spreken, dus van de eet afleggen, dan zal er van dat maar van afzien. Hè? Maar vertel eens eens, in God Maastricht, kan muziek een slechte invloed hebben en kan dat gevolgen hebben voor het later leven? Jazeker. Zeker, meneer de magistraat. Ik zal een voorbeeld geven. Loer, als bijvoorbeeld een zangeres, u kent die dat, zingen, dan kunnen de lui nog gaan in extase raken. Jawel, maar ze kunnen dan bijvoorbeeld dagen aan een stuk van de wat afzien. Ik zal een voorbeeld geven. Een goede wap? Ja, van de wat. Vorig jaar trooi hij zo'n gele op. Jawel, en zien tot dit. Loco, heeft zo'n invloed op mijn volk gehad, dat hij meteen de bladers genomen en oren aan een stuk heeft gedraaid. Ik heb 4 dagen geen eten gekregen. Ik moet zeggen, ik geloof u op een professioneel woord, maar nu andersom. Zeker, alle bruggetjes aan. Luister, let op. Ik ga ineens over van het positieve op het negatieve. Dus, ik geef weer een voorbeeld. Als een zanger of een zangeres die niet zo schoon zingt, beter gezegd niet een aan te huren, dan lopen de lui meteen weg. Hey dan, een voorbeeld. Vorig jaar was hij erven en ik heb gezongen. Nou, de lui liepen meteen weg naar de vet. Dat is ongelooflijk. Ja, meneer de rechter, dat is toch de bewijs. Als je schoen zingt is dat prima, maar slecht is knudden. Edelachtbare, de verdediging wil hier een brief overdragen van het Maastrichts Volkstheater. Maastricht, Jan Vin. Maastricht, november 2016. Aan die wijken van het tribunaal. Al die van het weekend tribunaal. Geachte heren, als dat wij willen reclameren, sturen wij u deze brief. Wij, die van het Maastricht Volkstheater, en dat zijn de heer E. Jaspers, de heer J. Jansen, de heer P. Dumoulin, mevrouw G. Holman, meneer E. Krasborn, de heer T. van, mevrouw A. Kane, meneer Erholt, ja, en natuurlijk die Van Noten. Ik ga het even een beetje verder maken, joh. Ja. Alsjeblieft. U wilt waarachtig die van 2 duw XL onze mariage en Dorie de spijkamer ingooien. Toen viel dus geen uitsteeks meer in. U lijkt zich wel de NS, u spoort niet helemaal. Maar wij, die van het Maastricht Volkstheater, en dat zijn de heer E. Jaspers. Dat kunnen we al weer aan zijn deze vuil. Ja, ook niet goed, dan ligt dat weg. In ieder geval, eerst had u zich al onze Jan Jansen al geschaard. Daarna ging u met onze Erik Jaspers aan de kleren. En nu die 2 arme schuipjes.
Nou, zeg maar rustig stil. Van uw examen, onze Mariage en Dolly heeft zich soms iets tegen ons. Dan lijken zich dansspellen. Zijn er soms geen andere bekende streeteneren die u kunt bemeteren? Nieteren. Ja, dat zeg ik, dat zijn de bemeteren. Wij, die van het Industrie Volkstheater, en dat zijn de heer Orde. Het is gewoon muziek, alsjeblieft. Ik ben muziek. Mevrouw en meneer van het Openbaar Ministerie. Mag ik u zeggen, tot je me handig op mijn zenuwen begint te werken. De ganse middag gaat het nu alleen maar over de kilo's en het postuur van die twee dames. Het is nog natuurlijk of ik bij de wijgwatchers zit. Maar wat maakt het nu in Christus nog goed wat in de mens hoog? Nee, hoe meneer Maas? Mijn man, die zag wel altijd, oh, dat is een lekkere dikke. Maar die zag nooit, oh, dat is een lekker mager schatnel. Wat je hij naar voren hebt gebracht, dat is nog niet genoeg voor een aanklacht, laat staan voor een veroordeling. Nou, meneer de rechter ziet, blijkt dat hier zo'n smaal bed ziet. Maar we willen dan vaststellen en aantonen dat het gedrag van die dames door onder de overkant esthetisch onverantwoord. Esthetisch. We hebben een dictionair liggen loeren. Meneer Feit, wil je alsjeblieft een brandslijn proberen houden? Als je dat niet doet, dan moet je onesthetisch over een klute geven. En dan moet je blijft zitten dan. Blijft niet maar op de buitensknapje zitten. Officieren, ga mee. Meneer de rechter, op alle schalen worden tegenwoordig de stopautomaten weggehaald. Het doel wil voorkomen dat de juiste geval sokkerenseligieven zijn. En op de kiekast worden iedere avond programma's uitgezonden, waar een lui die 150 kilo wagen, dan 3 maanden uitzien wie Miss Twiggy. Ik vind het geweldig wat jij allemaal staat bazelen, maar hoe wil je in godsnaam dat doen? Hij grafeert daaronder, heb zich van dat duo onbegrip een aanklacht gekregen, of tenminste gaat wat erop rekent? Ja, meneer de rechter, die heb ik gekregen. Zie dan, die twee willen hebben dat ik annonceer dat de duo XL aangeklaagd wordt voor A. in het gevaar brengen van de volksgezondheid volgens het artikel 261 lid ABC op de bingo van Sonja Bokkar Ossegaat. Sonja B. het in discrediet brengen van allerlei sportzalen. En C. oneerlijke concurrentie naar andere grootwillende artiesten volgens het artikel 4711 plus die 2. Breng niet te knopen, joh, dan vallen we met z'n uit. Ik dacht al, toen mijn cliënt zich een babbetje met Romme toe aan het smeren was. Maar die staat de kump van die vui. Nu niet zoiets in goed gevallen. Maar ik wil even expliceren dat mijn cliënt een paar keer per dag moet eten. Ja, want anders dan ben je niet op gewicht, ja. Het is goed, hè. Ik kijk aan jouw neus nu van op, hè. Officieren. Heb geen nog iemand die hij eindelijk, het gaat zelfs niks over kunnen zeggen, maar overigens, als ik dat zo zie, ik krijg wel honger. Ik kan me niet horen nu, maar madame, heb ik soms nog eens kijken of ik een tijdje voor mijn geheugen heb? Ja, meneer de rechter, dat zit me toch niet tegen een dame gedeeld. Zorg u, slipje van de tong. Dan begint hij ook allerlei culinaire kwaks goed te houden. Hè. Begint hij sliptuintjes te serveren. Maar en toch is benieuwd of er nog bij komen. En die Breukemans kunnen wel hoger zitten en honger hebben en doorzetten. Maar
Toen sta ik ook nog in het drinken, denk ik. Nou, veel open op als getuige naar Charles. De eerste Gerke Poe. Erkend sportleraar bij Sportschool het Eastvuur. Goedemorgen, luisteraars. Staat er aan de vraag. Beginsel in de kleine spreekstand. De rechterarm eerst maar. Zijwaarts de rechterarm. De linkerhand doet die baby staat op de rug. We zwaaien met de rechterarm in de ronde voor ons langs. Dus door laag, naar links, door hoofd tot zij. En dan terug. Advocaat Enes gaat klaar zijn met eten. Mag ik u dat nog ook geven? U zegt, nu vallen we Hier is een pulletje leeg eten. Dan moet er even klaar. Dat is goed, dat mag. Ik moet zeggen, het is de beste zitting wat we hebben gehad, dat we doen. Wat moet je doen? Wil je zeggen dat die ronde op sportliga is? Dat geloof ik geen mens. Dat is toch een anti-reclame voor een sportshow. Ik zie voor de komende weken alweer werk en al die andere sportshows die klak van indienen. Meneer Poep. Ja, hier zijn sportlicha's. En hier beweert tot die aangeklaagde dames daarover door hun gedrag gevaarlijk bezig zijn. Het is poep, meneer de rechtbank. Zo weer dat je dat uitspreekt, dat klinkt zo groen. En dadelijk krijg je ordelijk allemaal problemen met die actiegroepen. En dan komen die advocaten gaan niet uit het werk. Ja, stond hebben ze me gescheten, maar goed. Meneer Poep. Ja. Hier zegt dus tot de oefening die 2 dagen in korte tijd een paar uurtjes kunnen afvallen. Welke staan zo'n oefening voor? Nou zeker, moet je daar worden. Ik ken dat zeker, meneer de rechtbank. Maar dan wil ik graag wel tot iedereen op de bühne en in de zaal midden. Gaan ze allemaal staan? Ja, allemaal staan alsjeblieft. De officieren, de rechtsstaat, advocaat is vooral die al. Gelegenheid. Ja, Gerard, ja. Ja, goed, direct lopen. Gerard, staan alsjeblieft. Gerard, ja. Goed opletten, hè. Voor ik altijd de net met. We gaan braaf. 1, 2, 3, 4, 5 pijls alsjeblieft. Ja, de maakt bekend. Alles doen. Ongeluk. Zo. Ja, maar dan. We willen het zien. Alsjeblieft, meneer de rechtbank. Dank u wel. Vergeet ze rust niet. Hier, Lucie. Ja, hé. Maar echt delen. 4 dagen. Nee, Geer moet tellen. Tellen? Geer gaat tellen en als de officieren dat doen, dan drinkt Geer allemaal een beer in ene zaak uit. Goed. Dan. 1, 2, 3, 4, 5. Doe! Jullie gaan gewoon weer op terug. Dat is pas een polschool. Die doet niet zo'n beetje aanmelden. Ik ga met u met. Dat kind gesport en dan zoeken die Griek. En de andere helft van de trouwbuks geeft niks te lamenteren. Maar nu even serieus. Zet u weg. Nu even serieus. Meneer Poe. Ja. Ik kan me toch niet indenken tot zo'n oefening huilen bij je leden. Ik zit dit nu toch het zoete vuur, weet je? Nee, meneer de Raagstad. Ik kan me voorstellen tot heel uw leven. Maar vergeet niet, tot iedere oefening de godschanselijke dag aan. En dan krijgt u doors. En als je dan volgens voor je op de dag zit, dan zit ik nog wel verbeld te pakken. Maar, wacht. Ik heb 2 van mijn vroegere cursisten metgebracht. Ja, jawel. En die zien juist tegenovergestelde van dat duo zelf. Let maar eens goed op. Ze zingen ordegens, maak je aandacht,
voor Duo XS. Dat zien nu twee van mijn leerlingen. En ze zien niet juist het tegenovergestelde staat daar. Zeg, luister eens even, poependik. Nee. Begint me geen juist wie de rest van die gaat. Ze komen wel erg op mijn nerven te werken. Die is inderdaad een levend bewijs wie je niet moet. Dus gaan we daar met het boy. Hij kunt er met nog niks meer draaien. Ik wil nog eens even met die twee charmante dames onderhouden. Wie van uw tweeën maak ik het gaat van? Ja. Wat je vroeger ook zo gevuld wie de dames Kastelmans en Satie? Ja, zeker meneer de Recht. En ik zal u nog zo naar vertellen. Het was officieel de bedoeling tot veer, dat wil zeggen dat dan, en veer met z'n tweeën, ik was net zo'n vuil. Ze gaat weer de Spice Girls. Ja, ze hebben gemist een specie met dames. We zouden maar juist doen of wat ik gegeven doe, kan niks
gehuurd hebben. Maar goed, we zouden dus samen gaan optreden. Maar we vonden het maar niks om met schoolgewichten op de bühne te gaan staan. Kijk, we zeiden dat klettertje, dat kent toch niet? En kijk die spijsgoed waar het hem ook niet 10 ton was. En dus zie je dan weer poep gegaan. Zet zich nog maar voor. En we zien, de randstief gewoon af. Kijk meneer de rechter. En dat moesten die twee niet vinden. En dus hebben ze dus uit een kwartet gehuurd. Kwartet? Ja, kwartet. Kwartetten, dat had ik vroeger ook gespeeld. En dat had ik tegen mij uit de serie. Zwieg, appelwater, we zien dat niet op speulen. Rekens. Dames, ga bij je, dan kunnen we met z'n helemaal in op pitsen. Ja, en toen hadden we weer eens een plan opgenomen om onszelf te beginnen onder de naam Duo XS. En tegenhanger van die twee dagen. Maar vanaf het begin ervan hebben ze zeer tegen gewerkt en komen ze nergens aan de bak. En nu is het voor vergeten. Misgelopen inkomsten en ze te zeggen, Zij luisteren, twee mislukte nachtegaal. We zien in Amerika. Als je zuivergroeiing wilt hebben, zal je hem al aan de rijbaan moeten stappen. Misschien stop tegen een paar tientjes wilt geven, zodat je allebei fatsoenlijk klettertje kunt kopen. Ik moet zeggen, ik geef het niet geen tong. Maar deze keer heeft de geschiedenis toe kan dat toch wel geliefd. Dames, het was een leuke besturen zeker, maar ik ken er echt niks met u. Ik zou zeggen bedankt en neem die poepen dik dan maar met. Misschien kan die eindelijk eens naar een gootsportshow. Muziek! In de zaal. Gedaagdes, dames hier officier, hier advocaten. Eindelijk zijn we aan het ingekomen van de ganse poppenkazei. En ik moet het zeggen, eigenlijk alleen maar dingen gehuurd, hoe de normale mens geen touw aan vast kan knopen. Van een fatsoenlijke aanklacht of een menswierige verdediging nog maar te zwiegen. Maar goed, misschien tot het requisitoor van de officieren of het pleidooi van de advocaten nog het goed kan maken, voordat er niet mijn vonnis gaan vallen en gaan uitspreken. En dan vraag ik aan de heren officieren of Geer met de requisitoren zou willen beginnen. Laat die hier stieren. Hebben we het goed zo genietelijk gehad, dames en heren? Nogmaals, hebben we het goed zo genietelijk gehad? Dat er überhaupt nog getuigen uit deze gast zien gevonden is een wonder. Misschien niet doet dat ze niet betaald hebben. Wat is die seks? Dankzij mijn scherpe, mijn befaamde onderzoekstechnieken en mijn scherpe verhuren, hoeft Geer de vuurstaat van ons alleen nog maar in te kappen. Koppen hier achter. Zeg, zou maar eens beginnen met stoppen met drinken voor 4 voor als ik hier kom? Ineens, dat is niet bij je gekomen en Steven in de gemiddelde hand had. Nee, beetje onbegrijpelijk ouwe horen. Ik heb die zaak echt binnengetrokken. Ik ben zo lui dat als ik vertaal dat jeuk heb, dan krijg je pas behörigen. Dames en heren, wil je alsjeblieft een requisitoor vervolgen in het spiegel is opgeschreven. Nou, dat heb ik dus gedaan. Maar goed, het gaat een straf voor de dames van XL. Want dat die dat keur is zo klaar wie een gemiddeld plastic bekertje met de vaste loop. Ja, leeg dat toch, maar dat is dan beter. Juist, je kunnen zo de wieten erdoor. Oude raket geleerd. Wilt je ook het fluisteren? Ergens wie de weg, meneer de rechter. De dames XL dus.
opdrijven van de zorgkosten, schande van de eerbaarheid, het ondermijnen van de volksgezondheid. Dat zien klachten, aanklachten die alleen maar weerden hier Mark Rutte op zijn geweten heeft, zou ik denken. Daar zien we weer eens collega. Ongerustig en kloete geduld, veel zeggen schuldig en nog eens schuldig. Precies. Dan kunnen de beste advocaten niks tegen inbrengen. Dat stond daar helemaal leid en Moskovits in het zoek. Ja, meneer de rechter, wat ons betreft, kennen we het pleidooi en het eerste woord van de verdachte overslaan. Ons verhaal, door mij opgeschreven, dat is zo sterk dat we nu al richting koffie kunnen gaan. Dankzij Michtes. Wat er doet dankzij dich? Wat doet die een verhaal? Als die 3 slakjes vangen, hè, dan moet ze lappen gestuurd van. En zo die gelegen hebben we die dames meteen vrijgesproken vandaag. Ik ben wild van die. Oh ja, dan ga ik eens een beetje rustig, ja. Mevrouw, komt de kroon. Mevrouw, meneer. Ik ga vragen of jullie nog meer assistent meneer zijn, dus jij krachtcompleet zijn. Nu is het goed. Ik had met die vet willen gaan en meteen tot de roespark willen overgaan, maar had deze meneer nog geen machine. Shit. Ja, dat is redelijk. Jullie nuttige. Nou ja, goed. Duur nog even, maar dan wordt de café eindelijk gesloten. Dat betekent overigens ook tot je onzinnige zaak tegen die 2 mislukte twiggies daar gesloten wordt en toen ik aan mevrouw kind. Oh ja, en dat is inderdaad als kind aan de kaf. Maar eerst zal overigens dus nog het gebazel van de verdediging moeten aanhuren. Hier, maak het kort en die beloof ik tot ik daar in uw vonnis rekening met van houden. Nou, dat is dan duidelijk, we hoeven eigenlijk niks te zeggen. Je wilt het eigenlijk kort. Vrijspraak, hè? Begrijp je wat ik bedoel? Ja, maar dat geeft zomaar niet. Hij wordt het recht met veul getrooien. Alleen omdat de man onder de dom staat met zijn vrouw en zich hier een puntgenat kon drinken. Niks te van. Jongen. Ik dacht toch echt tot voor hij in de narrenrijkbank bezig waren. Hè? Met gevoel voor humor. Maar ik zal u zeggen, als Slager gezond is, dan zouden we bij die 2 al lang bij de staatswapen dienst liggen. Advocaat, ga er gaan. Ja, ik ben blij dat je wel de lange op voeten hangen in lang waren, hè? Maar dat gaat ook voor ons cliënt, hè? Ze gewoon lachen door het leven, hè? En wat zit het gezegd, hè? Wie lacht met zin, wordt er dik tegenin. Nee, Purme, dat het. Wie vrijt met zin, wordt er dik tegenin. Nou, staphoeren dan. Er zijn maar een paar die vrijen met zin. Maar goed, dat hebben we van nu vanmiddag gehuurd. Dus cliënten zo'n 2 peerten schrik op het liefst verjaagd en de heiligdomvaart van de reuzen in gevaar hebben gebracht. Onzin en nog eens onzin. Als die van Schroes, dus een maatje, met dat reuzengilde een ander goed had gehad, dan worden die knollen nu zo geschieveld. De gezondheid in gevaar gebracht omdat ze een paar dagen met de vastelavond niet gestupt of gezogen hebben. Kwatsch! Grote kwatsch! Van allerlei die hij in de zaal zien, weet ik zeker dat op zijn minst de helft niet zuiger stupt, als ze altijd het stubben. En matchfixing is ook op de proppen gekomen. En kolder, 3-dubbele kolder. Hè. Die 2 weten nog niet eens of er log of zand in de bal zit. We hebben dus 0,0 verstaan van boebelen. Tot die Amsterdammers weggelopen zien, tot ze alleen maar gaat kunnen genieten van zo iemand wie hier een André Hazes, hè. En God bewaren ze, en nog André en 2 is er gewoon nog een derde. Het Openbaar Ministerie is er ook dit jaar weer in geslaagd om onze zondagmiddag weer eens naar de kroeg te halen. Zie toch, die 2 die zouden volgend jaar eigenlijk moeten worden aangeklaagd. En het was vanmiddag juist een operet. En daarom willen veel niet achterblijven, veel genoeg gaat zeggen, hè, confrère.
Zeker. Pak zich even dat dingetje, joh. De rammelen zo. Ja, de ramp pak. Dat is even. Ja, dat is zo. Wir heißen alle twee vleesdag. Dat is dus een kerkzool. Wir heißen alle twee vleesdag. Ze hebben niks geduld. Wir heißen alle twee vleesdag. En we hebben bubbels gemaakt. Wir heißen alle twee vleesdag. In die belachelijke zaak. Wir essen alle twee vleesdag. We weten ons in de lul. We essen alle twee vleesdag. De andere morgen. We essen alle twee vleesdag. We zien hoe niemand is de vuil. We essen alle twee vleesdag. We vinden het geduld. La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. We essen alle twee vleesdag. En doen we niet. Ik heb mijn uitspraak opgesplitst in 5 dingen. De 5 delen? De aanklachten, de feiten, de verhalen, de maatschappelijke impact en als laatste mijn visie daarop. Ik ga nog eens. Meneer de rechter, met alle respect, 4 delen. Een cliënten bij te spreken. Nou, ik ben er niet gauw eens met je bezoeken, ja, aan de overkant. Maar nu toch wel op de vrijspreken nou dan van 5 delen zaken. Luister het goed, ik ga naar mijn muziek. Ik heb naar mijn confrère in de zaak van Rij gekeken. En die bouwde die uitspraak prachtig op. Die met zo'n uitstraling, intellect, eenheid, respect, overwicht, analytisch vermogen. Het kostenbroer van Messie. Ja, maar dat is wel van een ander naam hier erachter. De zaak van Reiniging over ambtsmisbruik, over corruptie, over het ronselen van stunnen. Landsbelang, een geweldige zaak. Ja, daar houden we voor stok. Gewichtig is gewichtig. En ik vervolg mijn betoog dan nog in het Hollands. Dat klonk bij Van Rij ook zo chic. In de 3 schriftelijke vonnissen wordt ingegaan op alle uitdrukkelijk onderbouwde standpunten van de procespartijen. Daarnaast is ook ambtshalve een aantal punten in de vonnissen uitgewerkt. Bij deze mondelinge uitspraak worden alleen de hoofdlijnen van de vonnissen besproken en wordt hier en daar zelfs volstaan met het mededelen van alleen de beslissing. Wij zullen in de 3 zaken tegelijkertijd uitspraak doen. En als het ware Men zegt toch goed. Ik wil nog een braak. Ja, Igor. Mensen man, verenig zelf als het wel gaat. Kom. Een van de belangrijkste dingen die we doen, en ook zal is uiterst omvangrijke Advocaat. is geleid tot het is duidelijk dat uw cliënten, wie groot uw verdediging was, ik heb nog wel een keer heftig. Eens. Officieren begonnen tegen de binnen regelen. Wat dacht je van een taakstraf? Tot die 3 dagen verduw ik zelf kon optreden bij alle toenencentra in gans bestreken. Ja, u is wat hier van alles verteld. Bedoel je dan eens bij het eerste rutje? Dus Duo XL gaat voor ons nooit bestreken te leren. En als Schoenstad bestreken opdraaien. En ja, dat is mijn oordeel en dat moet Gerard met doen. Of weer willen ze
En de drinkers, ik kom met, wacht even. Op belangrijke punten zullen we voor zover mogelijk aangeven wie de overwegingen met name van belang zijn. Een van de belangrijkste vragen die vandaag moet en ook zal worden beantwoord is of dat in alle opzichten uiterst omvangrijke en intensieve onderzoek heeft geleid tot betrouwbaar, redengevend onderzoek. Gezondheid aan, die geeft er gedaan, de Heer het netste woord. Eindelijk! Wat een ellende. Nou, hij is werk. Waar hier? Is het goed genoeg? We hadden de kleinste laptoptype besteld. Dat is het goede kopen. Daar is weer een aandoen. Trekt het zich toch breed. Helemaal goed gedaan, ja. Dit hierachter, dat is mijn spreekdag op zijn smals. Niet hoe? We hebben heel veel flauwekul. 5 zittingen. Herenzittingen, dameszittingen moeten afzingen. Dus dat kost dus heel nog een oor. Een flauwekul heel aan te huren. Maar ik moet zeggen, daar zit toch een kern van waarheid in. Vindt ze niet? Een heel klein kerntje daar. Dus daar zit toch het inboe van zeggen, dat klopt wel een beetje. Heel een beetje. Nou. En magnifiek bestreeg, ze hebben het verkracht een beetje. Over een schoen stad, kan ze toch niet zo zingen. Veel laten de huren, wisten dat zingt. Met volle boos. En met hart en ziel. Dat doet te tienen. En dan komt het dan op de achterste rij aan. Zwaaien. En dan komt het allemaal. En dan zingen, staan het schrik. Staan het schrik. Magnifiek bestreeg. Wat is dat van de snoer? Magnifiek. Zoekelen. Van leven
allemaal deelnemers, vrienden en supporters van het Wiekertribunaal. We hebben getuind in de geest van Trieg. Er komen heel veel zaken onder eeg. Ze waren de moeite waard om bij te sliepen en zonder tot de boy hoefde in te griepen. Dat was wie zag voor wat ze zo gedaan, voor een togenige, innige echte Maastrichter geest. De voorzitter van de conferentie het laatste woord van de middag geven en ik in ieder geval allemaal heel erg bedanken voor uw medleven met Mieneval. Dank u. Voor medleven zeggen ze daar. Collega's, dat is zo net. Dames en heren, dat is geweldig. Iedereen kan een aanhouden zo. Hij veroordeeld te worden en samen de gevangenis in te gaan. Ik weet wel niet of er veel plaats is. Het heel top. Maar goed. De titel ten eerste weer wordt vrijgelaten, misschien moeten we dat naartoe. We hebben weer genoten, dames en heren, van een middag vol kwatsch. We maar zo moeten drukken, maar toch wel met een serieuze ondertoon, want de zas zich toch maar veroordeeld worden door het Wiekertribunaal. Kun je goed terecht, is een andere schoenen uithuren. Dus we houden dat vast aan. Dus als ze carrière wil maken, dan moet ze daarmee beginnen. Via hier inderdaad. Vervolgens is studenten opnemen in de conferentie van het Wiekertribunaal. Dat betekent in feite dat je als, ik wil zeggen, ex-bias-klanten door het leven kunt gaan. Maar nogmaals, dat is een eretitel. Ik kan ik dat zo goed reiken. Maar neem natuurlijk toch van iedereen een geweldig applaus gegeven. Iedereen die het heet deed. En die worden er allemaal niet voor betaald. Heb u begrepen? Die gewoon niet nogmaals Dus als die niet betaald wordt, dan wordt hij geen betaald. Een geweldig applaus voor het Wiekertribunaal. Als we een applaus zou ik willen onderstrepen, zou ik maar zeggen, je hebt nog waarschijnlijk nog een portemonnee bij u. Er is aan de uitgang straks, als het is er een stille collecte. Dan weet je precies wat ik bedoel. Dan kunt je nog een keer deze briefje wat je nog in de test hebt, kunt je in de maand gooien. Je kunt overigens ook nog blijven voor de nazit, want iedereen heeft zoveel doos tot volgens mij de nazit ook nog wel gezellig gebeurd. En ik heb bij de medaille, en ik moet zeggen, het eentje is groter dan wat ik heb. Maar deze medaille kan horizontaal liggen, denk ik. Dat kan ook wel. Ik ga nog dat geren overhandigen. En dames en heren, we zijn het met me eens met deze prestatie om geoordeeld te worden. Hebben we weer een schoen aanvulling van de conferentie gekregen. En zo langzamerhand wordt dat een fantastisch palet. Ik heb een aantal voordelen die je ook verder zien zitten. Die zullen we met me eens zien. Het wordt nog gezellig in de bias. Dankjewel dames en heren. En zonder tegenbrief zien we het volgend jaar weer terug. Want gegarandeerd is wel weer een en de ketel geschoten krijgen. En tot in 10 zal we een keer zijn.
al kind ze zelf denken, we hebben niks gedaan, we zijn onschuldig, toch weten ze zich uit te horen. Nou, bedankt al voor jou. Verschrikkelijk vereerd. We hebben echt een nieuwe. Super. Super, dank u wel. Die snapt me al niet van, maar dat is niet de bedoeling. De bedoeling is, heb ik gehuurd van de regisseur, dat is nog een leuke afterparty, zit. En dat is de bedoeling dat we nog een paar moppies gaan zingen, hè? Ja. Die dan niet wilt huren, die moet doen naar hoeschool. Dan willen we nog een paar nummertjes doen. En ik wil ook een nummertje. Horizontaal of verticaal, zeg je maar. We zien breed denkend. En wat ik nog wil zeggen, dit is Maastricht op zijn smalst en op zijn best, zo zeggen. Ik wil toch nog als het maakt van Max Poes gaat reclame maken voor het Maastrichts Volkstheater. Dat doen van alle twee onmits. Alsof de duivel er met schuilt. En hier jas. En cheerful. We pleiten er ook voor. Tot weer alle Maastrichtse heren. Want hij zit Maastricht puur zang voor ons. Ik gun ik dat zo. Kom loeren, kom kijken en geniet. De folders weer al goed gedeeld, of die liggen al. Dus ik zou zeggen, laat ik dat niet langs al neus doen.